Een merk kan eigenlijk alles zijn dat je op een product of dienst plakt om te laten zien naar de klanten. Kijk, dit is van mij. Dit is van mij afkomstig. Dit zijn hierin zit de kwaliteit en de leuke dingen die je van mij kent. En die anders is van datgene wat mijn concurrent die iets zelden zoals ik aanbied op de markt zet. Maar dat kan dus inderdaad ook een logo zijn, dat kan een woord zijn. Het kan een woord zijn dat mooi opgemaakt is, hè, dat er leuk uitziet. Al die dingen die we dagelijks, Sandy gaf net ook alle voorbeelden, om ons heen zien waarmee ondernemers op de markt zich laten zien. Natuurlijk is het ook belangrijk misschien om die mensen te weten hoe je met het merk van iemand anders moet omgaan. Daar moet je vooral uit de buurt blijven. Kijk, het merk is er om te laten zien dat iets van jou afkomstig is en dus niet van die concurrent van jou. Die concurrent zal ook zichzelf moeten laten zien en zichzelf in de markt laten zien en met elkaar in concurrentie treden en op die manier met elkaar te bevechten wie de meeste klanten vindt. En wat heel belangrijk is, via de website, is ook het hele register te raadplegen. Dus als je op een moment wil beginnen en denkt van dit lijkt mij een leuke merknaam, dan kun je beginnen met daar eens te zoeken, is er al iemand die iets doet dat hierop lijkt? Hoe kun je dat doen? Kun je dat bij al die bedrijven, bij die registratiebedrijven doen? Het kan dat via registratiebedrijven die hun diensten aanbieden. Maar het is ook gewoon op de website www.caribi.nl is een kleine zoekmachine aanwezig. Waarin met een mooie fuzzy search eigenlijk alles eruit komt dat al geregistreerd is. Waar dus rechten op geclaimd zijn voor de BES-eilanden. Ben jij ook niet automatisch, hè? Er zijn natuurlijk ook namen van ondernemingen die bij het handelsregister ingeschreven zijn, bij de Kamer van Koophandel. Er zijn natuurlijk ook nog wat domeinnamen waar je rekening mee moet houden. Maar het is in ieder geval een heel makkelijk, voor iedereen toegankelijke tool, waarin je in een matter of seconds kan zien wat is er al geclaimd. Sandy, abo, wat ik heb voor doen, nos empresario nobo, of un cu, ya acaba tu cosa, ting un negocio, pero no tienes un marketing, un mensaje para un endesnek. Een mensage komt met in dat si botin un buon negoci, botin un marca, pas botin un bo porti un marca per bono registrabo marca. Pensa pa registrabo marca paso, ma rebia opinione ta pensa ku ya mi negoci ta kanano bi bon, you in notabai capta mi number, you in notabai roba mi logo. Teor e momento ku parece ku in ta ku mister negoci bani bo ku mesu number o ku na copia ba logo. Ya e ora e ta mucho lat ka ba. En als je dan reparatie kunt maken voor een negoci, voor dat manier de kwaliteit kunt aanbieden, offeren voor cliënten aan, en andere personen kunt dat kopje aanbieden. Offeren met een kwaliteit, als je dan reparatie kunt maken voor een reputatie kunt aanbieden, atrouw op duur per, voor dat perbo reputatie. Is er een caso sneek, bijvoorbeeld, dat algo kunnen we korte kunnen hebben, no? Sí, ora bote un marca kunnen we registreren, ora bote brengen kunnen we trainen aan kunnen als je boost die bomis marca.